Dames en heren, namens de NUL en jullie vanochtend van harte welkom. Weer terug in de Oranjerie, terug in het Urenest, waar de NUL zich toespeurt en waar de NUL ook toespeurt. We hebben vanochtend 11 leedjes, die zullen op een zeer eerlijke strijd op de pollen waar de slagen zal leren van een komende jaar 2009. Ik wens u namens de NUL heel veel plezier en we zien ik heb plezier, omdat ik een moe ongeveer 300 dagen weer meer besloten, de zon onlekker weg. Ja, door de tijd verhoogd en de nieuwigheid verhoogd. Het wiel is toen in de nacht, de nog altijd verdient van. Let's go.
nog met je zijn.